Stil man, Jason's een story. Kom ik vertel ze een story van een broodje Jason. Jason is een gangster van die hoed. On die straat en wordt er gekend als een hero. Lokaal bos rond, toen komt ze zag het sap. Doe je zie wij voelen zoals een leader. Staan op iconen elke dag samen guys in een broze. Jongen nou mensen is bang om maar voorbij te lopen. Van net hoe wordt hulle geroep of een ding. Jason is kaars bang voor een kan of een messie. Hij komt met die donker van het 7 moord al weg. En om family is niks te doen met om hele wil ons kaars zien of raak lopen die party. Hij is die moordenaar van zijn pa. Zijn pa voor om je toeklip gegeven voor een pakje turkey. Zij zijn net die klok uitgehaald, 3 schoten door zijn borst en 1 in zijn gezicht. Om zeker te maken of hij hem dood is. Op zijn knieën gevallen en gedacht dat alles net te droom is. Maar die is real in reality. Politie heeft opgetrekt om van Jason naar weg te nemen. Jason kent tot vandaag, ik geloof wat hij gedaan heeft aan hem toppie niet. Hij heeft zijn toppie doodgemaakt door een toeklip door je misheid. Jason voelt tot vandaag te spijt wat hij gedaan heeft aan hem toppie, ja. Hij was die soort zien in die huis, maar nu zie die zwaarskapen en die hele safeer. Het spijt te laat, maar ze weet wat is niks als hij fouten begaan het. Die Jason zijn leven achteruit gedraaid. Op school was hij de beste, een topkandidaat. Betekent hij met 5 distinctions geslagen. Allemaal in die hoeden en uitgezien dat Jason zijn toekomst van en dit zo bright gelijk. Maar kijk hoe het zijn leven uit gedraaid na groot disappointment. Na school had hij omringd aan verkeerde vrienden, verkeerde plek en verkeerde tijd. Ja, die is Jason zijn story. En ik heb de boodschap gehoord wat ik voor jullie gebruik.